al in de schuilkelders. Daar leren de Oekraïners hun kinderen om op te staan tegen onderdrukking. En nu al zijn zij trots dat zij de generatie worden die hun land Europees maakte. Oekraïne vecht voor de Europese belofte van vrijheid, democratie en welvaart. En ja, toeval bestaat niet. De blauw-gele vlag van Oekraïne is ook het blauw-geel van de Europese vlag. En in die wetenschap gaan wij volgend jaar naar de stembus voor de Europese verkiezingen. En voor een enkeling in de zaal is het misschien wel de eerste keer dat je mag stemmen. En de verkiezingen die gaan over de EU van nu, maar ook over het Europa van morgen. Over vooruitgang, over keuzes durven maken voor toekomstige generaties. In plaats van hen de rekening te presenteren. Nooit meer oorlog. Dat was het verlangen in 1945. En nooit meer verdeling en onderdrukking. Dat was de hoop na de val van de muur. We bouwden aan een steeds hechtere Europese Unie die vrijheid, democratie en welvaart bracht. We gaven onze verzoening betekenis. De European Dream, de Europese belofte, la promesse européenne.